Het gevoel dat er heerst bij de club en bij de supporters is wisselend. Gewoon supporters reageren rustig en nuchter op de situatie bij de club. De oren binnen teleurgesteld op de clubleiding. Maar er binnen net een soort die vinden dat Marco van Basten voortmaat. Nou, één ding hoor, dat is echt eerlijk mijn mening. Het ligt absoluut niet aan Van Basten. De trainer die met gewoon bloeien, die doet zijn uiterste best. Nevens de bezetting van het team volgens mij net zo vol meer uit te hellen. Meestal bovenin, Veenstra, Hansma. Daar moet ik wel eens wat opschoning komen. Oh, nee hoor. Ja. Nee, maar ja, wat moet je eraan doen? Kijk, Ja, dat krijg ik jou vregen. de centen die bleven hier maar hangen. We komen nog wel maar precies naar het stadion. Jazeker. Ondanks dat je hem op dit start, treedje in de steen. Ja, het valt er wel wat tegen, maar supporter de dik en dun, hè? Ja, niet meer zoals anders vertellen, maar Nee. wel, ja, je bent hier welkom, no? Is dat Heerenveen gevoel nu weg dan bij u? Ja. Minder? Maar toch wel een beetje. Hè. Het Heerenveen gevoel was toch Riemen van der Velde. Foppe de Haan. Met Gert-Jan van Beek. Ah ja, je bent er wel een beetje, ja. Toen zit dus ik me niks. Nee, nou, daarom. En het is even een nutje. Dijs vaart de wedstrijd van Juster in de Rode JC zei Van Basten dat ze nou echt winnen matten. Maar het rint oors. Er is een doelpunt scoort van Sportclub Heerenveen. Het doelpunt is van Finn Bogason, de spits van Heerenveen. Alweer zijn 12e van dit seizoen. Draaien dus in het voordeel van Sportclub Heerenveen. Op dit de beslissing is in de wedstrijd. Gewoon wij zie je dat draaien. Maar daarvoor is Heerenveen nog wel te fragiel wat dat betreft. Ik zei al, het is nog net dien en absoluut, het is nog net dien. Het is 3-2 worden. Rode JC komt weer waarom in de wedstrijd. Ongelooflijk, 4-2, hij zit erin. Is het dan nou eindelijk uit en oer mooi deze wedstrijd. Willen de 3 punten dan nou echt in het Apelheister stadion. En maakt het zien tweede van deze wedstrijd. Rajiv van La Parra. Er wordt altijd een soort scoort bij Heerenveen, Rode JC. En het is nog net beslist. Malky scoort de 4-3. Vastzet rechterkant, kopbal bij de tweede pil. Hiendal is hem al erg vrij. En hij kopt hem erin, zijn tweede van deze wedstrijd. 4-3. Zo spelers van Rode JC nou in het 16 meter gebied. Loek naar binnen, Huppens. Gaat uithelling, denk ik, Dotterik, het schot. Oh, dit is een doelpunt. Nee, hij gaat erin. 3 seconden nog te gaan en het is een wereldgoal. Het is echt een fantastisch doelpunt. Keihard in de kruising. Het doelpunt van Huppens. Ja, daar is de domper. Ja, verschrikkelijk voor Heerenveen. Verschrikkelijk voor trainer Marco van Basten. Verschrikkelijk voor iedereen, voor Elsenien die Heerenveen een warm hart daar draagt. Vrijdag zei u, we moeten winnen. Het moet. Ja, dat heb je dus niet gedaan. Ja. En nu? Nou ja, we zullen verder moeten. Het is jammer en het is in ieder geval wel wat ik al zei. Het goede is dat we wel, vind ik, bij Vlagen goede momenten hadden en best wel veel controle hadden. Rode JC is toch geen eenvoudige tegenstander. En dat schept. Laatste. Ja, oké, maar je zag ook vandaag dat het toch een goede ploeg is. Dus dat schept in ieder geval wel weer vertrouwen. Je bent positief? Ja, ik denk dat dat ook wel zinvol is. Ja. Ja, de positief in blijven staan bedoelt, dat nodig is. Ja. Dat is datgene wat de ploeg nu nodig heeft. Absoluut. Ja, dat is een schitterende goal. Het vervolg daarna, jij loopt naar de trainer Marco van Basten toe, vliegt hem in de armen. Ja. Geen blessure bij opgelopen, want jullie gingen eventjes onderuit. Nee, ik er niet hoor. Ik weet niet hoe de trainer dan toe is. Ik hoop ook goed. Maar het was eigenlijk voor mij een bedankje naar de trainer toe natuurlijk. Om hem ook te steunen. En hem te bedanken voor het vertrouwen dat hij toch in mij heeft gehouden, ondanks de slechte resultaten. Dat hij mij toch wel altijd heeft laten staan. En natuurlijk voor de kritiek dat de trainer allemaal krijgt van buitenaf. De positie van de trainer staat niet ter discussie in de spelersgroep? Nee. Dat is duidelijk. Ja, dat is duidelijk, ja. We spelen met heel veel nieuwe jongens. En dat heeft gewoon tijd nodig. Het kan niet zo zijn dat het team gelijk weer op hetzelfde niveau is en weer goed gaat draaien. Dat heeft gewoon tijd nodig. Valt het woord degradatie ook wel in de kleedkamer? Nee, absoluut niet. Nee, ik denk dat dat ook niet echt hoort. Want het hoort ook niet bij een club als Heerenveen. RKC, VVV, Willem II en nu Rode JC die laatst stond. 2 punten. Moet je daarvoor schamen eigenlijk als Heerenveen zijnde? Ja, denk ik wel, ja. Bent u wel eens bang voor uw positie? Nee. Ik sprak Johan Hansma. Hij zou hier naar de wedstrijd komen. Komt hij nu niet bijvoorbeeld? Wat zegt dat? Weet ik niet. Moet je hem vragen. Hoe is uw relatie met Hansma? Prima. Dank u wel. Alsjeblieft. Technisch directeur Johan Hansma wil voor de camera net reageren.